Hi, goed jullie weer te zien. Ik wil in ieder geval zeggen dat ik wat dingetjes aanvul op mijn... probeert ook wat make-up af te wissen. Wat erbij te doen, wat eruit te halen, wat ik fijn vind, wat ik niet fijn vind. En er zijn een aantal dingen die ik er zeg maar bij toe wil voegen. Even erbij. Dat is in ieder geval deze Rose Touch Finish Powder Tinted Up. Zo. Dat is deze. Die zat in de adventkalender van vorig jaar. Dus ja, daar ben ik best wel benieuwd naar. En... twee oogschaduwtjes. Vind ik best wel grappig. Dus dat wil ik zeker proberen. En ik had hem al gekocht, maar ik heb hem per ongeluk dubbel gekocht. Dus. Oh, ga jullie even niet verblinden. Deze. Mooie natuurlijke kleurtjes. En... ik heb hem vast wel ergens in een shoplog gezien. Ik heb hem al een paar keer gebruikt. Ik vind het een beetje komzie, komzij. Je kan het wel zien welke. Zoals die, die en die geloof ik. Ja. Dus de rest. Dus ik ga het in ieder geval proberen. Als er niks is, dan maakt het nog niet uit. Dan kan ik het altijd nog voor polyklei gebruiken. Dus dat zijn de, in ieder geval de oogschaduws. Ik heb ook nog een paar lipsticken. In ieder geval deze van de Jungle Book. Die vond ik heel erg mooi. Dat is 010 Lip Balm. Maar die is een limited edition. Dus die is niet meer te verkrijgen. Sorry daarvoor dat ik hem in ieder geval laat zien. Dit is ook een kerstmis lip balm. Uit de kerstcollectie van Tinted Up. Dus die is er ook niet meer. Deze lip volumizer. Weet ik niet zeker. Maar ik moet wel zeggen, er zit chili in, dus het is best wel pittig. Dus ik zeg altijd na minder dan 1 seconde van maar toch kijken of het werkt. En in ieder geval een matte lipstick 426. De Ultra Matte Lipstick. Van Trend Up. Die zat ook in de adventkalender. Dus die. Dan heb ik hier nog een Lip Color Project 025. Dat is deze kleur. En dan heb ik ook twee lippenpencils. Volgens mij past deze heel goed bij deze. Zie? Oh, bijna. Deze is roze. Deze is een beetje roodroze. Maar dan nog zou het misschien wel kunnen. Zie je van een lipliner. Dan heb je nog een lipliner. Nou, die kan je makkelijk in één geel gewoon. En dit is 074. Ja. En dit is een oogpotlood goud. Ik heb er ook nog een in zilver, geloof ik. Moet ik ook nog ergens hebben. Volgens mij. Oh ja. Die had ik hier, dus
Dat is de make-up die ik zeg maar erbij voeg. Dan zie je ook straks de la. Dus ik zou in ieder geval zeggen van... doe een duimpje omhoog, abonneer op mijn kanaal. Druk op het belletje. Blijf je altijd op de hoogte.